Yo, what up gasten en welkom bij de kunst van het irriteren. De kunst van het irriteren is magisch. Je kan mensen al irriteren zonder er moeite voor te doen. Stel je bent je telefoon vergeten. Dat is natuurlijk al heel erg irritant. Maar wat nou als je hem expres vergeet? Yo, met Dennis. Kerel, met Bardo. Ik bel je even, hè, want volgens mij heb ik mijn telefoon bij jou vergeten. Oh, echt? Ja, volgens mij heb ik hem in de keuken laten liggen. Oh, dan ga ik even zoeken, man. Kom goed. Yo, kan je mij dan uit het beeld doen met een mooi effect? Natuurlijk kan je wel vergissen bij je vrienden. Alleen stel je zou je vergissen in bijvoorbeeld het leger. Nou, dan is één zo'n kleine vergissing toch wel heel irritant. Soldaten, geef acht! Broekhoff, waar is mijn Tony? Daar. Yo, heb je me nodig? Mijn Tony, ik zei een onopvallende tent. Ja, maar niemand denkt dat hier iemand van het leger in zit. Auw. Wat ook verschrikkelijk irritant is, is als je een video kijkt op YouTube waarin iemand in één keer veel te snel gaat praten zodat jij niet meer kan volgen. En die gast praat alleen maar door over één bepaald onderwerp wat jij niet meer kan volgen. En op dat moment als jij niet meer kan volgen, praat hij in één keer heel erg langzaam. Want langzaam praten is verschrikkelijk irritant. Dat weet iedereen. En als het dan heel erg irritant wordt, kan je het nog irritanter maken met een random geluid als... En als je dat allemaal niet kan, dan kun je ook gewoon over vriendelijk doen tegen iedereen. Geloof mij, dat is ook irritant. Oké, maar kun je even aan de kant? Maar vanzelfsprekend mag jij er langs. Dat jij in een rolstoel zit, betekent niet dat jij minder mag dan mij of zo. Nee, top, maar als je aan de kant zou kunnen... Wat? Sorry, wat ik bedoelde was gewoon, jij hebt dezelfde rechten als iedereen. Ga dan aan de kant. Maar dat doe ik toch ook? Nee, dat doe je niet. Dat doe ik wel, kijk dan. Wat je ook zou kunnen doen is één iemand uitkiezen en hem of haar voor alles een schouderklopje geven. En met alles bedoel ik ook echt alles. Bijvoorbeeld als je moet lachen of een complimentje wilt geven of als je iets opvalt. Letterlijk bij alles wat ze doen. Totdat ze op een gegeven moment boos worden. Godverdomme man, ik ben aan het pissen! En op dat moment kun jij doen alsof jij de gebeten hond bent. Ik wist niet dat je zo ging doen, ik bedoel gewoon vriendelijk, oké? Ik dacht dat we vrienden waren, man. En mocht het allemaal niet werken voor jou, dan heb ik hier nog een paar hele kleine tips waarmee je ook mensen kan irriteren die je moet proberen. Het is geweldig! Ga gewoon lekker hard eten. En als je praat met andere mensen, begin dan vooral over die bijzonder interessante conspiracy-theorieën. En daarom bestaat de Illuminati dus ook echt. Ah, Illuminati, heerlijke gesprekken. Je kan ondertussen ook volledig overdreven gaan neuspeuteren. Of tijdens het voetbal als iemand vrij staat, de bal veel te ver weg schoppen. En vergeet vooral ook niet je gasten even wat eten aan te bieden. En mocht dit allemaal niet werken voor jou, dan hebben we nog drie allerlaatste opties. Je kan namelijk zeggen dat Zwarte Piet racisme is, Arjen Robben geen goede voetballer of dat Geert Wilders de allerbeste politicus is aller tijden. Met die drie dingen krijg je irritant lange gesprekken. Dus heel veel plezier met irritant zijn. Hey, dat is mijn tijd. Dakloze! Yo, wat up gasten, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe Banjo Movie. Vond je deze Banjo Movie leuk? Deel hem dan met al je vrienden via Facebook, Twitter of wat dan ook. Je zou mij er heel erg blij mee maken. En zoals je oude vieze oom altijd postzegels spaart, zo spaar ik blauwe duimpjes zoals dit shirt. Dus geef vooral een blauw duimpje hier beneden, dan maak je mij ook blij mee. En als je daar beneden toch bent, abonneer dan ook vooral. Volgende week zondag ben ik er weer met een nieuwe Banjo Movie om 4 uur op Banjo Movies. Die wil je niet missen, dus abonneer en deel deze video. Hartelijk bedankt voor het kijken en ik zeg jullie... Later!